Pardo. Oh, ze zijn er al duur, hè? Ze zijn er al duur, hè? Hier is de eerste. Oh. Eerst. Oh.
Nog altijd dezelfde? Ja. Ja, ik zit. De eerste mesken al heb Hier is de eerste. Zodat dan krijgen we het einde van de wedstrijd voor de jeugd.
En we krijgen als overwinnaar Sarah Stiebels. Dus Sarah Stiebels met het nummer 7 wordt de overwinnaar. Het nummer 6 mag stoppen. Einde van de wedstrijd voor deze renster. En dat wordt dan op de tweede plaats het nummer 8. En dat is Nick Peers. Dan krijgen we als derde met het nummer 12 Axel Verwerf. Derde plaats, dat is Axel Verwerf. Dan hebben we hier voornamelijk op de vierde plaats het nummer 2. En dat is Vincent Brands. Op de vijfde plaats krijgen we met het nummer 3 Stellage Koppels. Einde van de wedstrijd voor het nummer 9. Op de tweede plaats krijgen we met het nummer 8 Nick Peers. Krijgt dan de zilveren medaille. En op de derde plaats met het nummer 12 de bronzen medaille Axel Verwerf. En een applaus sportliefhebbers voor het podium bij de jeugd. Ook de andere deelnemers die krijgen een medaille als aandenken. Er zijn nog enkele deelnemers. Voor het nummer 1, Robbe van Kampenhout. En dan krijgen we zo dadelijk ook het einde van de wedstrijd voor deze jongeman hier. Met het nummer 14 is dat Milan de Maat. Oh, dat wordt niet draaien. Dat is sprint nog zeg. Dat is sprint nog zeg. En we krijgen hier nog een sportje voor de overige ene plaatsen. En het is het nummer 5 die het haalt voor het nummer 11. Bedankt voor uw deelname in elk geval. Met het nummer 5 was dat Nette Koppels en het nummer 11 Stuur van Laan. Einde van de